Gisteravond vond ik een heel hartelijke ontvangst. Ik heb echt genoten van de muzici, de zangeressen en de hele band. Echt geweldig. Vandaag was het inderdaad tijd voor serieuze zaken. We hebben onder andere gesproken over de internationale gezondheidsregels. Die zijn vastgesteld door de WHO. Die zijn heel erg belangrijk voor de gezondheidszorg om bestand te zijn bijvoorbeeld tegen infectieziekten. Nou, we krijgen steeds meer infectieziekten. Ebola was nog maar een wake-up call. Ebola was wat minder besmettelijk dan heel veel andere ziekten wel zijn. Ja, daar moeten we echt klaar voor zijn. Dan hebben we elkaar een beetje nodig om te helpen, om kennis te delen, om dingen te coördineren, om samen te werken. En daar hebben we het vanmorgen over gehad. Wij zijn daarmee begonnen en daarna kwam aan de orde hoe we op de gezondheidszorg kunnen samenwerken. Zodat we niet op ieder eiland alles doen en daar eigenlijk te weinig patiënten voor hebben. Als het bijvoorbeeld een complexe behandeling is en je hebt maar 3 patiënten per jaar, dan kun je er nooit goed in worden. Nooit goed genoeg voor die patiënten om ze echt goed te behandelen. Terwijl als je alle eilanden een complexe behandeling concentreert, dan kun je wel genoeg patiënten hebben en dan kunnen we het op de eilanden wel doen. Ik heb daar getekend en Aruba heeft daar ook getekend, maar Curaçao en Sint Maarten moeten dat eerst nog via de ministerraad doen. Dus vandaar, Sint Maarten was er natuurlijk vandaag niet en de heer Weidman van Curaçao die moet het eerst nog bespreken in een ministerraad. Maar we hebben wel uitgebreid gesproken en we zijn het wel zelf eens als ministers over de tekst. Voor 1 juli zullen de anderen het via de ministerraad hebben gebracht, dus dan kan er getekend worden. Dan zal er in augustus tussen Aruba en Curaçao verder gesproken worden. En wij komen in ieder geval bijeen in september 2016. Maar dat wil niet zeggen dat we niks doen in die tussentijd. Er wordt gewoon goed doorgewerkt, zodat we in 2016 veel dingen kunnen ondertekenen. Ik denk dat het heel belangrijk is, want de eilanden die liggen geïsoleerd. Want er zit een zee of zelfs een oceaan tussen. En dan moet je samenwerken. Dan kan je samen veel sterker zijn dan in je eentje. En het is zeker belangrijk als er bijvoorbeeld zorg wordt opgebouwd door ziekenhuizen op te bouwen, dat je de zorg een beetje verdeelt, zodat je ook alle patiënten dus kunt verdelen over de eilanden.